Brigade para Seguridad y Formación. Een brigade voor veiligheid en ja, de formering van mensen. Jeugd kan daarmee zich verder ontwikkelen. Het is eigenlijk de Brigade voor Veiligheid en Ontwikkeling. Bestaat al 20 jaar. Afgelopen jaren valt het niet meer onder Boston, maar valt het onder de Youth in Development Foundation. Maar het is een heel mooi initiatief waar jongeren semi-militaire training doen, zich verder ontwikkelen en ook ingezet kunnen worden als er bewaking nodig is of bijvoorbeeld tijdens carnaval gekeken wordt dat iedereen zich gedraagt. Als u geïnteresseerd bent, vooral de jongeren natuurlijk, 15 tot en met 22 jaar, dan kunnen die zich op 31 mei aanmelden. En hoe leuk het is, daarover spraken we met Gideone Menzies. En zij legt uit wat het precies inhoudt. Gideone Menzies, welkom bij Access Journaal. Je bent van Brigada para Seguridad y Formación. Wat is dat precies? Het is een semi-militaire organisatie voor jongeren. En jij bent zelf lid daarvan, is het leuk? Ja. Wat doen jullie als de brigade? We doen fysieke en mentale training voor jongeren. Ja. We doen training 2 keer per week. 2 keer per week, oh dat is best veel. Dus je blijft ook in een goede conditie als je bij de brigade zit. Dat is hartstikke mooi. Jullie hebben de afgelopen periode zijn nu begonnen met recruitment om nieuwe leden te werven. Ja. Wie kan zich daarvoor aanmelden? Kinderen die interessant zijn, die willen sporten, een challenge doen, omgroeien. Ja? Ja. En hoe oud moeten ze zijn? 15 tot 22. 15 tot 22, Ja. maar je moet van jezelf al een beetje actief zijn. Je moet het leuk vinden om te sporten, Ja, leuk je moet vinden. wel zelf sporten thuis doen, exercities doen, Ja, rennen als je kan, zwemmen ook. zulke soort sporten, leuk. En jullie worden ingezet voor heel veel verschillende activiteiten. Dat is goed, dat is belangrijk ook voor Curaçao. Dus het is ook belangrijk dat veel mensen zich gaan aanmelden. Ja. Goed zo. Als mensen zich willen aanmelden, want ik heb begrepen dat 31 mei er een open dag is. Ja. En waar is dat en hoe kunnen ze zich aanmelden? Het is gewoon bij onze kazerne, Belverstraat, Mundo Novo. Ja. Daar kan je komen, daar hebben we informatie, demonstraties en die andere dingen die je kan komen zien. Leuk. Vroeger was het van Boston Juventud, nu valt de brigade onder Youth in Development Foundation. Ja. Dus dan weten mensen waar ze aan toe zijn. Tussen de 15 en de 22 kunnen ze gewoon langskomen of moeten ze zich nog van tevoren aanmelden? Je moet wel tevoren aanmelden. Je kan een formulatie krijgen op onze Facebook page of Instagram page. Okay. Je kan het gewoon invullen. Je kan je informatie zetten. En dan als je klaar bent, kan je het gewoon sturen. En je moet niet wachten tot je moeder of je vader het voor je doet. Je moet je kan het gewoon zelf doen. Gewoon zelf doen. Hartstikke goed. Ja. Hey, succes. Dankjewel.